Jaring, Ja. ik heb hier een stopwatch. Ja. Dan krijg je nou 20 seconden van u om uit te lezen waarom het beter is dat het kei boeten is. De stopwatch erin. Het is heel gezond voor de kei. Ik denk dat het voor de weidevogels een mooiere biotoop oplevert. Het is heel goedkoop en makkelijk om van gas molken te maken zien. Die kei ben graag boeten en ik denk dat als boer gewoon het mooiste leven creëert. En mooi die kei lekker boeten in de weiland te wezen. Dit is zo'n seconde. Ben je tevreden mee? Even terug, Jan. Oké. Bij Jaring is beide mogelijk. De kei kunnen zelfs kiezen. Ze kunnen binnen blowen of naar boetenta. Als ik nou een beetje zorg, de meeste kei zitten binnen, staan binnen. Ja, dat klopt. Alleen ik heb ze krijgen en naar kuil ervoor, jongen. Dus dan ben ze lekker aan het eten, dat is juist het jurk nog. En dan gaan ze straks van de boeten. Maar ze hebben de vrije keuze. Ik was net dwingen om boeten te wezen. In de winter hebben ze die keuze. En in de stal hebben ze het goed in de winter. Laten we er eerlijk op wezen. Likos Jaring vindt ook de landbouworganisatie, LTO Noord, dat het een minnenzet is om het de boeren te verplichten. Vrijheid van de ondernemers is belangrijker. Nevens ten Berge spelen de politieke partijen vooral in op het gevoel. Ik denk dat het een hele hoop emotie is. Natuurlijk, het is een hartstikke mooi gezicht als je door Nederland fietst of rijdt, het koeien buiten lopen. Maar niet elke locatie is er geschikt voor, niet elke grondsoort is er geschikt voor. Dat is nogal een uitdaging. Dus verplichten? Nee, maar net wel. Nee, niet verplichten.